eerste schermen van maanden en dan. Het snijdt als een hietmes door de boeter, dat scootje van Heerenveen. De Zuidwesthoeken verneemt dat er beste poesters in de wien zitten en die beginnen ze nou dan haast op in neer. Maar ook de Groot kan het spul houden en de Skûtsjesilen. Dan een hele hachelijke situatie van Ljouwert. Hij kan net meer achter de hele mannendel en hij ramt hem achterop. Verkeerd in schot. Hij hier hopen dat er een voorbeeld wordt. De hele mannen protesteert uiteraard en Ljouwert wil mij skeer de wedstrijd verletten maken. En nog een situatie in de allerlaatste kruisraak met wat zijn in Heerenveen. Het is wat zijn die te vier terug met oers, turbert en het Veen leidt op bakboord. Hij hier dus voorrang gaan maken. Maar het wordt onderling kreeg oplost. Heerenveen mij voorgaan wie wat zijn. En dat betekent dat Heerenveen zijn eerste dijktitel pakt en stevig omkopst dit klassement.